De Sjoeske Lilian Jansen is al zo'n 2014 een populair en succesvol raadslid voor de SGP in haar wemplak Vlissingen. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Om de partij in Den Haag te vertegenwoordigen, wil de oud-deling Ceylon het vrolijk standpunt van de partij aanpassen. Hier in Vlissingen is al 10 jaar een vrouw actief namens de SGP. En eigenlijk dat artikel uit het beginselprogramma komt niet meer overeen met de politieke praktijk binnen de SGP. De partij praat sneun op een partijcongres over het voorstel om vrouwen meer ruimte te gaan op de kieslist. Zij kent daarbij net rekenen op stiepen van de Frieske mannenbroeders. De oud-deling Dantemadiel had principiële bezwieren tegen vrouwelijke raadsleden. Zij is toen natuurlijk gemeenteraadslid geworden omdat er helemaal geen man win. En daar lijkt wel een verantwoordelijkheid bij de man, vinden we. Van de man moet er echt wel beschikbaar blijven voor een politieke werkzaamheden die er eventueel op hun paard komen. Daar moet ze wel beschikbaar voor blijven. Wij vinden het juist heel belangrijk om als man die verantwoordelijkheid te nemen. De rechter had eerder bepaald dat de SGP vrouwen net discrimineren mag. Maar nevens behoorende SGP'ers gaat het net om discriminatie, maar haar vrouwen nou een keer een andere rol in het leven als mooie. Een vrouw doet niks onder van een man. Ja, juist als een vrouw die bijvoorbeeld die is echt als steun van man. Hè? Gewoon in je werkzaamheden die je doet, dagelijks, in je politieke werk, in het zakelijke werk. Soms is een vrouw die soms kinderen in bepaalde dingen dan soms een man wel is. Maar ze kan daar wel juist als steun en toeverlaat wijzen van de man thuis. Het haatbestuur van de SGP is benauwd voor verdeeldheid in de partij en hoort daarom vast onder het principe dat politiek net de ropping van de vrouw is. Zij ontrieden dan ik het Sjoeske uitstel.